Goedemorgen, ik ben nu in Tyrone National Park. Alleen ik loop met 3 mensen mee van mijn hostel, dus ik kan niet zo heel veel filmen. Een beetje ongemakkelijk, maar hey. Hey. Ik ben op, nu al, maar ik heb nu heel mooi uitzicht op de zee. Wow. Het is wel fijn om met hun in tempo mee te lopen, want mijn conditie is zo slecht. Oh, ik zweet. Achter de zee, het is zo warm. En dit landschap. Oh. Nu lopen we een beetje vlak. Dat is heel fijn. Let's go to the beach. Zo, we zijn bijna bij het strand. Oh, heerlijk. Ik ben zo blij dat ik nu even niet meer trap op trap af hoef te lopen. Voornamelijk trap op. Maar deze route moeten we naar het strand. Ik heb 2 stranden en weer wat teruglopen. We zijn er bij het eerste strandje. Kijk hoe mooi. Een uurtje wandelen in het strand, maar het is echt heel mooi. Ik vond die sfeer heel beter dan gisteren, helaas. Maar ik probeer afleiding te zoeken en te genieten. Maar het is gewoon heel moeilijk. Ik ga nu wat fruit halen om even af te koelen. En dan ga ik weer het voetje in het water. Het is zo lekker water. Het is niet te koud, maar gewoon lekker. Ik heb nu het lekker een fruitje gehaald en orange juice. Super lekker en heel vers. Ik hou ervan. Meestal ben ik een watje en durf niet helemaal het water in. Nu gewoon met koekje en al onder water. Super lekker. En het weer. Ja jongens, ik heb echt zo'n goede week uitgekozen op weken. Ah, het zand is wel heel heet. Dus ik ga eventjes terug naar het water denk ik. Want het is... Het park gaat om 5 uur dicht. En het is wel heel gedoe om hier te komen. Sinds ik had eigenlijk op de planning staan dat ik dit 2 februari zou doen. Maar in februari is het park dicht. Dus ik moest helemaal planning omgooien om dit park te gaan. Of ik het waard vind. I don't know. Het is wel een heel mooi natuurgebied en het is heel mooi zee en strand. Maar ik denk dat je het ook op andere plekken in Colombia ook had kunnen vinden. Ik heb nog een bakje mango gehaald. Maar nu zit ook peper op. Zout en peper op je mango. En citroensap. Super lekker. Ik had echt niet verwacht dat je het lekker vinden. Fruit met zout. Maar dit is wel mijn nieuwe liefde, denk ik. En kijk hoe pretty. Ik ga zo even vragen of iemand een foto van mij wil maken. Dat die op Instagram kan delen. Dat is zo pretty. Dit plekje is ook zo mooi. Ook heel fijn dat er even een schaduw komt, zeg maar. Dat er wolken zijn voor de zon. Want het is echt zo warm. Het is nu ongeveer 3:15 en we gaan nu teruglopen naar voren. Dus denk 1,5 uur lopen. Luister hoe rustig. Even mijn wangen verbrand heb. Maar ik loop nu gewoon in de jungle. Regenlaat. En daar zijn de 2 van mijn groepje met wie ik ben geweest vandaag. Maar kijk dan. Wauw. De terugweg naar een volgend pad voor de paarden. Maar het is echt geluk gehad, want het was zo minder vermoeiend dan één weg. Zo, ik ben terug bij het hostel. Ik heb even in het zwembad gezeten, even afgekoeld, want het is zo warm. En ik heb echt hele groeiende wangetjes en ik heb het echt warm. Zo lekker douchen en dan even eten. En dan bed even chillen denk ik, want ik ben echt wel een beetje moe. Mijn benen zijn vooral weer echt moe. En bedankt voor het kijken. Morgen ga ik naar Palomino, naar het stranddorpje. Ik heb er heel veel zin in. Ik weet niet hoe ik er kom, maar het is morgen wel. Dankjewel voor het kijken.